Ik ben Charlotte en we zijn van de pompoenkwekerij in IJsendijken. We telen zo'n 400 soorten pompoen. En vandaag is het pompoenenplukdag. Wat houdt dat in? De mensen mogen met een schaar en een kistje mogen op pad. Dan mogen ze op het veld en dan mogen ze gaan zoeken naar de pompoen die ze leuk vinden. De een die pakt meestal weer eetbare pompoen, de andere decoratiepompoen, de andere die pakt weer pompoen voor uit te holen, voor de Halloween. Het kost €7,50 en dan krijgen ze koffie bij en pompoencake. Nu zitten we in het najaar, de noten zijn gevallen, dus het is van het najaar is dat de pompoen kruidencake met noten en rozijnen. En wat doen mensen met die pompoenen? Ja, de een die gaat ermee eten. Er zijn er heel veel weer voor decoratie leggen. Maar tegenwoordig merken we eigenlijk hoe verder we geraken in het najaar, hoe meer mensen er beginnen om te eten. En wat voor pompoenen zijn er hier allemaal te vinden? De muskaten, de butternuts, Halloweens, rode van Etampes, Hokkaido's. Eigenlijk heel veel soorten om te eten. Eigenlijk kan alle soorten gegeten worden. En dat proberen we ook aan de mensen door te geven. Dat ook de kleinere soortjes, waar heel veel mensen van denken van dat zijn de sierkalebasjes. Die proberen we dan ook echt om te laten eten. Dan de mensen een keer iets anders op het bord kunnen zetten en ook decoratief. Welke soorten kunnen geplukt worden nu? Alle soorten die op het veld liggen, dus alle soorten die wij eraf halen, alle 400 soorten, die liggen er ook nog op het veld. Dus eigenlijk alles is te plukken. Niet in de grote hoeveelheid dat er normaal ligt natuurlijk, want we hebben zelf ook al geplukt. Maar van alles is er wel iets, van hele kleintjes tot de hele grote. Alleen ja, als je heel groot hebt, past er maar één in de kist. Dus dat is een probleem vaak. Dus mensen nemen dan eigenlijk toch altijd heel veel gemengd mee. Maar ze mogen tot de toren mogen ze de kist volbouwen. Is er veel belangstelling voor? Ja, vanmorgen was het heel druk. Nu zit een groep die zit eigenlijk te wachten en die gaat straks gaan plukken. Dus eigenlijk komen de hele dag door komen de mensen en gaan er mensen, heel veel ook met kinderen. En ik vind ze gewoon leuk, gewoon gezellig op het veld. En het weer is mooi, dus het kan niet beter. Ja, die staan lekker met mijn roosjes op eten. Maar dat kan wel lekker zijn toch, hè? Storkie, doe normaal.